Sinds jaar en dag vieren Nederlands en Belgisch Limburg op de eerste zondag van juli het Oud-Limburg Schuttersfeest, OLS. Het grootste cultuurhistorische evenement van Limburg. Een feest van tradities, van het doorgeven van waarden en van verbroedering. Elk jaar trekken duizenden bezoekers naar het OLS om te zien hoe meer dan 100 schutterijen de strijd met elkaar aangaan in diverse wedstrijdonderdelen. Schutterij Sint-Nicolaas uit Heidhuizen wist het OLS in 2024 na een zindere ontknoping te winnen en organiseert daarom het OLS van dit jaar. Daarmee is Heidhuizen na ruim 75 jaar opnieuw de place to be. Komende zondag 6 juli op het speciaal ingerichte terrein aan de Noorderbaan zal het er heet aan toe gaan. Ga jij ook om je favoriete schutterij aan te moedigen of gewoon om lekker te feesten? Op de website van OLS 2025 kun je alle informatie vinden.